Hoi mensen, welkom bij een nieuwe video. Dit gaat over Clash Royale. We gaan dit keer een chest opening doen. En met Legendary Chest. Oké, hoop jullie dat genieten en we gaan nu verder. Hoop dat jullie hebben genoten van mijn video en ik ben erg blij met mijn nieuwe Legendary. En tot de volgende keer.